La chanson française, on est parti! Mesdames et messieurs, faites vos jeux. Marieke, het grote Jacques Brelspel. Zij zegt een nummer van Brel, ik zeg er een terug. Als we van die preconciliaire die nummers van Brel roepen, ik word er opgewonden van. Charles de Gaulle en het succes wijzen haar de weg naar ene Jacques Dutronc. Ça, ça, ça.